Zeker! Waar je zit, net is de weg. Hoe wil ik nou? Waar zet ik uit, shot, ik man. Hey! Daar gaat hij niet, hè? Goedemiddag, dit is Veo. Wij komen samen uit Brabant. En ben je ook? Ja. Nu nog te hebben, voor dat ze reageren met een Veo wil graag iets zeggen. Kom maar. Ja. Maar de mensen, ze slapen, de wereld gaat dicht. En er is maar dan Brabant, vanavond nog steeds.